Bombini, de conferência de prensa do governo de Corsou, ave 4 de maio de 2020. Tópico de conferência de prensa ave da enseñanza depois do período de Covid. Bombini, de conferência de prensa do governo de Corsou, ave 4 de maio de 2020. Tópico de conferência de prensa ave da enseñanza depois do período de Covid. Nós passamos agora aqui para Rick Hart, de Radio Hooier 2. Rick Hart, je bent volgende aan de beurt. Ik wil je vragen voor je 2 vragen om bij het onderwerp te blijven. Hervatten van het onderwijs na COVID-19. En hou je vragen kort. En bij het onderwerp, we hebben 3 personen hier in de zaal. Dat is mevrouw Lisette Samovelder, meneer Vladimir Kleimoedig en meneer Eugène Ruggenaat. Geef aan wie je ook de vraag wil stellen. Ja, Bontardi, meneer Ruggenaat, u had het aan het begin van de vragenronde over de loontrede die ingetrokken gaat worden. Hoe zit het met het vakantiegeld? Want dat gaat uiteindelijk ook 18 miljoen gulden in het laadje brengen. De private sector moet inleveren. Zou het niet mooi zijn als ook de ambtenaren op die manier hun steentje bijdragen? Rick, ik wil je erop wijzen dat het onderwerp nu het hervatten van het onderwijs is. Als je daarover een vraag hebt... Ik hoor niks meer. Je hoort niks meer? Je hoort me nu? Rick, hoor je me nu? Nee. Rick, als je me niet hoort, dan komen we straks wel terug bij jou. Hoor je mij, Rick? Nee? Ik stel voor dat we dan terugkomen bij Rick. Rick, nós sabemos disso que back Rick. E mitawake ore de seguinte persona, da Maarten Schakel, die Dolfijn FM. Maarten, zoals ik het ook bij Rick heb aangegeven, die 2 vragen. Hou het bij het onderwerp hervatten van het onderwijs na COVID-19. Hou je vragen kort en geef aan welke van de 3 personen hier in de zaal je je vraag wil stellen. Hallo Zegel, ik hoor je nu wel. Ja, ik hoor je. Voor de stream van de reporters, daar is het geluid weg. Dus wellicht kan een van de technici daar iets aan doen. Ik merk dat het geluid op internet wel gewoon werkt. Oké. Het ging vandaag over frequently asked questions een aantal keren. Vevel en ook aan alle andere aanwezigen, minister-president. Er is maar 1 frequently asked question de afgelopen 24 uur. En dat zijn vragen die gaan over de loontrede en over het vakantiegeld. En gelukkig leven we niet in Noord-Korea, maar op Curaçao, een eiland waar persvrijheid is. Dus ik zou heel graag daar 2 vragen over willen stellen. En Vevel, jij als journalist weet dat persvrijheid belangrijk is. En dat journalisten alle vragen zouden moeten kunnen stellen. Dus, kan dat? Maarten, jazeker kan het. Maar ik wil je vragen om even nog geduld te hebben. Ik zou het eigenlijk aan het eind van onze persconferentie melden. Dat er later vandaag... zeer waarschijnlijk weer een andere persconferentie is over dit onderwerp. Dus laten we het vandaag nu expliciet houden bij het onderwerp hervatten van het onderwijs na COVID-19. Hoe laat is die andere persconferentie, Vevel? Dat melden we straks, maar ik krijg nu ook een signaal dat minister Eugène Ruggenaat toch jouw vraag wil beantwoorden hierover. Dus over de loontrede, meneer Ruggenaat. Ja, bedankt. Nou, ik heb nog geen vraag gesteld, Peter. Oké. Maarten, je vraag. Oké, goed. Het gaat over het uitstellen van de loontrede. Dat gaat gebeuren, is gezegd. Maar wat is uitstel? Is uitstel afstel of wachten we tot de tweede tranche geld uit Nederland binnen is en wordt daarna alsnog de loontrede doorgevoerd? Wat betekent uitstel van de loontrede voor ambtenaren? Wat betekent uitstel van de loontrede voor ambtenaren? Meneer Ruggenaat. Oké, ik zal het kort houden. We zouden inderdaad een andere sessie, gelegenheid geven om vragen over onder andere de financiële situatie. En bij deze, ik antwoord het vraag van Maarten Schakel en zowel Rick Hart. En vooral omdat ik het al in papiermens heb gedaan, loontrede sinds afgelopen 15 april hebben wij besloten, meneer Rick Hart beantwoord. Dank u wel, meneer Eugène Ruggenaat. Ik ga terug naar meneer
Schakel. Maarten Schakel, je tweede vraag. En hou het bij het hervatten van het onderwijs na COVID-19, alsjeblieft. Ja, nee, weet je, Vevel, laat maar, dan ben ik klaar nu. Dit is het. Dankjewel, Maarten Schakel. We gaan terug nu naar Rick Hart. Daarnet waren er problemen met het geluid. Rick, we hebben net, meneer Ruggenaat heeft net jouw eerste vraag wel beantwoord. Nu geven we je toch wel de kans om 2 vragen te stellen. Rick Hart. Ja, Vevel, dankjewel. Ondertussen is er al contact geweest met journalisten onderling. En een grote meerderheid daarvan zegt dat dit op deze manier niet kan. Dus ik denk dat het goed is dat overheid en journalisten op dit eiland met elkaar in contact treden om hierover te praten. Want er moet tijdens een persconferentie welke vraag dan ook gesteld kunnen worden. Zeker. En dan kunnen jullie wel zeggen, ja, het moet over dit onderwerp. Er is consensus binnen de journalistiek op dit eiland dat wij onze vragen moeten kunnen stellen op welk moment dan ook. En dat ons door de overheid niet voorgeschreven moet worden welk onderwerp wij zouden moeten bevragen. Vandaar mijn tweede vraag. Gaat over een uitspraak die Eugène Ruggenaat heeft gedaan naar aanleiding van het inleveren van statenleden. U hebt toegezegd dat u naar de Staten zou gaan. Hebt u dat intussen gedaan en hebt u een toezegging dat de Staten gaan inleveren qua salaris? Ik geef het woord aan meneer Ruggenaat. Dankjewel voor je vraag, Rick. De Staten heeft een eigen begroting. Ze hebben een huishoudelijke commissie. Die moet zorgen voor een motie aangenomen voor het inkorten van hun salarissen. Dankjewel, meneer Ruggenaat. En ik ga even terug naar Rick. Rick Hart, heb je nog een tweede vraag? Jazeker. Ik zou graag van de heer Ruggenaat wat meer helderheid willen hebben over hoe het staat met de onderhandelingen met Clash wat betreft de overname van de raffinaderij. Nee. Rick, ik moet toch zeggen, we houden het nu bij dit onderwerp van hervatten van het onderwijs na COVID-19. Dat hebben we ook afgesproken, dat staat ook in de uitnodiging. In een later stadium zullen we uitgebreid over dit onderwerp terugkomen. Dus ik begrijp je vraag, ik snap het ook, maar we gaan nu alleen maar over het hervatten van het onderwijs na COVID-19 hebben. Dus als je geen vragen daarover hebt, dan ga ik naar je volgende collega. Heb ik geen vragen. Oké, dankjewel. Dan ga ik nu, siguiente persoon is Dick Draaier, die NOS Journaal. Dick, zoals ik ook aan jouw collega's heb uitgelegd, het onderwerp nu, tijdens deze persconferentie, is het hervatten van het onderwijs na COVID-19. We hebben 3 personen hier in de zaal, mevrouw Lisette Sambou-Velder, meneer Vladimir Kleinmoedig en minister Eugène Ruggenaat als minister van Onderwijs. Het gaat dus over het hervatten van het onderwijs na COVID-19. Hou je vragen daarover. Dat is het onderwerp. 2 vragen krijg je. Hou het kort, alsjeblieft. Ja, esta prerrogativa de prensa de una democracia pa contra perguntanan cu pueblo contra nos. Se não está possível ter uma forma de censura e me taquera é topo a COVID-19 e seu efeito não. Me prossegue ou não? Tenemos na pergunta na maneira de indicar na bo colega nan também nós provavelmente tem outro ruído de prensa combina bosam por hasi outra pergunta. Op dit moment zijn jullie dit expres aan het doen om mij weer weg te draaien? Nee, Dick, als je ons niet kan horen, dan gaan we verder naar je volgende collega en dan komen we terug naar jou. Kun je mij horen? Kun je mij niet horen? Ja, nu kan ik je horen. Je kan me horen. We gaan waarschijnlijk bij een volgende persconferentie dieper in op de andere vragen. Maar nu specifiek gaat het over het hervatten van het onderwijs. Jouw 2 vragen daarover. En geef ook aan wie je die vragen wil stellen. Dankjewel. Oké, aceitamos Dick Draaier y nos sigue para nos siguiente persona. Y finalmente para Maarten, Rick en Dick. Ik ben zeer teleurgesteld. Wij zijn een transparante regering. Wij zijn hier bijna elke dag om vragen te beantwoorden. En dat hebben we ook gedaan. En ondanks afspraken die we hadden over thema's per persconferentie, heb ik jullie vraag toch beantwoord en in Nederlands. Respect voor jullie rol en mijn rol in een democratie, dat draag ik hoog. Maar respect is ook wederzijds. Respect aan jullie, voor jullie vak, respect aan mij. En ik weet zeker
dat jullie wat jullie vandaag hebben vertoond niet zouden doen met minister Mark Rutte of minister Engelshoven of minister Hoekstra. Dus in dit land eisen wij ook respect, zoals door jullie andere collega's zijn vertoond. We hebben het vandaag over onderwijs. En waarom die teleurstelling? Leerlingen, leerkrachten, schoolbesturen, ouders die geïnteresseerd waren in deze thema, hebben ook verwacht dat jullie die vragen stellen. Verder nog, en sterker nog, zouden ze een ander gedrag van ons beiden verwachten. Ik hoop dat het de volgende keer beter gaat. En zoals wij ook hebben aangegeven, gezien dat wij ook vragen krijgen over deze thema's, zouden we en hebben we een additionele persconferentie ingelast, vooral en beperkt tot het thema van financiën, zoals ik ook heb gezegd. Laten we onze afspraken aanhouden, laten we onze ethiek, normen en waarden hoog dragen. Dank u wel. Dank u, signor